Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor muziek in Zeeuw-Vlaanderen. Met wie heb ik het genoegen? Erik Provoost. Uit Hulst? Uit Hulst. Klopt. Maar je zit overal in Zeeuw-Vlaanderen. Vertel even, waar ben je geboren? Ik ben geboren in Hulst, in het ziekenhuis in der tijd nog. Oh, Lidwina. Opgegroeid Perkpolderhaven. Uiteindelijk gaan studeren in Tilburg en terug in Hulst beland. En welke studie heb je gevolgd? Conservatorium, klarinet gestudeerd. En alleen klarinet of ook andere instrumenten? Nee, ik heb alleen klarinet gestudeerd, ja. Oké, Ja. en nu ben je docent? Docent muziek op het Lodewijk College en op het Reinhard College. En daarnaast dirigent bij verschillende verenigingen. Onder andere de Koninklijke Harmonie Sint-Cecilia in Kloosterzande. Harmonie Voorwaarts in Koudekerke. En muziekvereniging Bresses Groede Schoondijken. Want dat zijn muziekverenigingen in West-Vlaanderen die samen spelen. En heb je wel eens uitgeteld dan hoeveel mensen dat je per week dirigeert? Dat zullen er ongeveer 150 zijn. Zo. Ja. En dan welke dagen van de week doe je dat? Maandag, woensdag, vrijdag. Maandag naar Bresjes, de woensdag naar Kloosterzande en de vrijdag naar Koudekerke. Maar ik kom jou ook wel eens bij Windkracht 9 tegen? Bij Windkracht 9 kun je me ook tegenkomen. We spelen niet zo vaak, maar als we spelen ben ik er over het algemeen wel bij, ja. Ja. Ja, Jullie hebben bijvoorbeeld Butreten opgeluisterd? ja we hebben met Buurtreders gespeeld, ja. Vijf keer. Vijf keer. Ja. Dus op vrijdagavond, zaterdagavond, zondagmiddag. Dus Ja. je ziet 5 keer die buurt voorbij komen. Dan zie je inderdaad 5 keer de buurt voorbij komen en hoor je hem ook 5 keer voorbij komen. Ja, klopt. Ja. En jullie spelen dan de muziek natuurlijk helemaal goed. Erik, vertel eens, als 9-jarige heb ik gelezen ergens, ben jij met de klarinet begonnen. Van waar die passie voor die klarinet? Die passie voor die klarinet is eigenlijk toeval. Het was zo dat ik eigenlijk altijd aan het zingen was. Ook achter op de fiets bijvoorbeeld bij mijn moeder als ik in het kinderzitje zat al. En mijn moeder had zoiets van, ga jij met muziek maken? En ik woonde in der tijd op Perkpolderhaven. En dichtstbijzijnde dorp was Kloosterzande. En in Kloosterzande werd er of trompetles gegeven of klarinetles. En mijn ouders hadden zoiets, nou trompet, dat is misschien nog wel hard, ga jij met klarinet spelen? Dus het klarinet is toeval geweest, maar het is wel de juiste keuze geweest. Want ik heb het... ik vind het nog steeds leuk, ik speel nog steeds klarinet, dus wat dat betreft geen spijt van. Dat dirigeren. Wanneer ben je daarmee begonnen? Dat deed ik eigenlijk al tijdens mijn opleiding, verschillende jeugdorkesten gedirigeerd, ook in Brabantse nog in der tijd. En uiteindelijk ben ik in 2003 dirigent geworden in Kloosterzande. En hoeveel uur besteed jij dan om een nieuw stuk in te studeren als dirigent? Dat wisselt een beetje. Als het echt helemaal een nieuw stuk is en het zijn bijvoorbeeld concourswerk, daar ben je echt wel een aantal uren mee bezig. Uren maar? Uren, ja. En begint toch wel weken? Je bedoelt met de vereniging of ik zelf? Nee, een nieuw stuk als dirigent, omdat... bij de vereniging, daar ben je een aantal maanden mee bezig. Ja. Toch wel, Ja, nee, ik dacht dat hoe lang ik bezig was om voor mezelf een stuk in te studeren. Nee, maar ik bedoel Ja. met zo'n... Nee, voor de vereniging wel. Ja, goed, kijk, sommige stukken kunnen in 2, 3 repetities er goed in zitten, of goed genoeg. Maar als je op concours gaat bijvoorbeeld, ja, daar ben je wel een maand of 3, 4 mee bezig, ja. Ja. Zeg, en voor jouw ontwikkeling moet jij net als een gids overal trainingen volgen als je wilt gidsen in andere steden? Doe je dat ook met de muziek? Dat je bepaald iets komt op, een bepaalde muzieksoort. Moet je dat dan ook... Daar worden over het algemeen geen trainingen voor gegeven, dus dat zul je toch zelf moeten ontdekken. Dat is allemaal zelfstudie. Ja, kijk, je hebt natuurlijk je basis op conservatorium gedaan, ook in verschillende muziekstijlen. Maar stel dat er een nieuwe muziekstijl opkomt, dan zal er niet meteen een cursus zijn om die muziekstijl te leren. Ja. Maar nu is het wel zo dat de muziek die we met de harmonieorkest spelen, over het algemeen, wel redelijk af te bakenen is tot wat algemeen is. En als het echt heel extreem is, zullen we dat niet zo snel met een muziekvereniging uitvoeren. Soms ook wel, maar dan dan zul je er als dirigent moeten verdiepen hoe de muziek in elkaar zit. Ja. Zeg, als dirigent, hoe kun je nou dat onthouden, dat alles een bepaalde gelijk gespeeld moet worden? Nou, je hebt een partituur als dirigent en daar staan... Partituur is dan wat je voor je hebt? Ja, daar staan alle instrumenten in. Dus elke noot die ieder instrument moet spelen, zie ik voor me. Maar hoe komt nou dat je dat hoort, dat fout gaat? Ja, dat is een kwestie van trainen. Maar ook aanleg? Ook aanleg, ja. Er zijn mensen die horen inderdaad niet of een noot vals is of verkeerd gespeeld wordt, dat klopt. Maar dat is ook een stukje aanleg en een stukje training. Oké. Ja. Zeg, een concertgebouw Amsterdam, ben je daar wel eens geweest? Ik ben wel eens in het concertgebouw in Amsterdam En dan geweest, ga je ja. ook in andere grote steden... Ja, als er mooie concerten zijn, dan wil ik nog wel eens naar een concertje gaan luisteren, ja. En wat is dan jouw voorkeur? Het concertgebouw blijft natuurlijk geweldig. Nee, maar wat betreft... Dan is de klassieke muziek, symfonieën. En liefst Mahler of Bruckner of de romantische componisten of Beethoven. Ja. Zeg, wat gebeurt er nou als jij een dag ziek bent of een week
Dan zijn er drie orkesten die... Ja, ik kan me niet herinneren dat ik ooit een week ziek geweest ben. Oh, Dus, en ik kan me niet herinneren wanneer de laatste repetitie uitgevallen is vanwege ziekte. oh. Dus, Maar je hebt geen vaste vervanger die het over zou kunnen nemen? in sommige orkesten wel, in andere niet. Dus, maar anders, ja, er is altijd wel iemand op te bellen die kan vervangen natuurlijk. Dus dat is niet zo'n probleem. Ja. En scholieren, zijn er ook mensen die jij muziekles gegeven hebben, die nou ook naar het conservatorium gegaan zijn? Kun je daar... Ja, ik heb even geen namen meer paraat, maar er zijn wel leerlingen die ik in de klas gehad heb die wel iets met muziek gaan doen. Dat lijkt me ontzettend leuk om zo jonge mensen weer op te leiden. Ja, is ook zo. Sowieso heel leuk. Hè? Ik wil die leerlingen altijd, die kinderen in de brugklas dan voornamelijk, de ervaring geven wat het is om muziek te maken. Dus theorie is één ding, maar dat komt er altijd eigenlijk pas bij na de praktijk. Dus ik leer ze eerst iets spelen en dan gaan we uitleggen wat heb je nou eigenlijk gedaan en waar hoort het bij. Dus leerlingen die bij mij in de klas gezeten hebben, die kunnen allemaal echt wel iets spelen. En dat is natuurlijk geen hogere wiskunde, maar ze kunnen wel als ze achter de piano zitten een aantal akkoordjes spelen. Okay. En ze kunnen echt wel een liedje spelen. Ze moeten zingen, ze moeten basgitaar spelen, ze moeten drummen, ze moeten een bandje vormen. Dus dat is allemaal wel wat ze moeten doen tijdens de les, ja. Ja, en welke organisaties werk je nog mee samen? Ik heb Huls Cultureel, heb ik jou een aantal dat is jaren al ontmoet. heel lang geleden, ja. Daar doe ik niks meer mee, nee. En voor de rest bij de verenigingen nog. En Dobbele Poort, want daar heb ik jou toen nog gezien. Ja, klopt, maar die stichting bestaat niet meer. Die bestaat niet meer. Nee. Zijn er nog andere dingen die je wilt vernoemen? Dat je zegt van, mijn passie, waar werk ik het liefst mee? Met kinderen of van jonge leeftijd? Of? Het is allemaal leuk. En elk op zijn tijd. Kijk, ik vind het hartstikke leuk om met die leerlingen aan de slag te gaan om muziek te maken. Maar het is ook heel mooi om met een amateurorkest proberen iets moois te maken, iets moois te bereiken. En vaak wordt er gezegd, ja, we zijn maar een amateurorkest, maar dan zeg ik altijd van, dat maakt niet zoveel uit. Dat je amateurorkest bent, betekent dat je niet de moeilijkste muziek speelt, maar dat betekent wel dat je nog steeds heel mooi en heel goed kunt spelen. Op het niveau dat je speelt. En dat proberen we te bereiken. Hè. Als dirigent moet je toch al proberen om de neuzen dezelfde kant op te krijgen, dat enerzijds, en om samen mooie muziek te maken. Het is niet voor niks harmonieorkest. Ja, het is harmonie, hè. En wat is eigenlijk het verschil tussen harmonie en een fanfare? Harmonieorkest heeft houten blaasinstrumenten erbij en een fanfare niet. Dat zijn enkel koperen blazers. Saxofoons zijn koperen blaasinstrumenten. Zijn houten blaasinstrumenten, maar die zitten wel in de fanfare. Dus dat is altijd een beetje verwarrend. Maar de klarinetten en dwarsfluit en fagot en hobo zit niet in een fanfare. Wel in een harmonie. En een fanfare heeft weer bugels en een harmonie heeft geen bugels. Ja. Nou vind ik ook één facet ook altijd interessant. Als mensen met een muziekinstrument over straat lopen. Ja. Hoe zie jij dat dan? Als je met een orkest, dan zit je. Ja. Dan heb je de partituur goed voor je. En als je door een wind loopt en dan met zo'n beetje ook nog in het gelid. Ja. Maar jullie doen dat vaak, hè? In Kloosterzande doen we dat nog regelmatig. Koningsdag, 4 mei, Sinterklaas. En dat hoort erbij. Dat is een traditie natuurlijk. Hè? Het harmonieorkest is ontstaan eind 19e eeuw. En een van de dingen die ze toen deden, is natuurlijk uit de militaire muziek ontstaan. Ja. En dat speelde zich af in de mars, zal ik maar zeggen ook. Ja. Wat voor een ding is dat eigenlijk hier, wat hier op tafel ligt? Dit is een doet. Een doet, vertel. Een doet is een instrument wat speciaal gemaakt is voor jonge kinderen om muziek te gaan leren spelen. Het heeft dezelfde grepen als een blokfluit, maar het mondstuk van een klarinet en saxofoon. Zodat ze het gevoel al krijgen wat het is om klarinet en saxofoon te spelen. En wat kun je ermee? Liedjes spelen. Ja, dus, nou, doe maar dan. Ja, zal ik een liedje spelen? Heb je een verzoeknummer? Of, En nou heb ik begrepen dat jij die doet gebruikt om mensen of kinderen die beginnen met spelen, om die met een app te helpen. Ja, ik heb een app ontwikkeld, Tontime. En met die app kun je dus dit instrument of bijvoorbeeld blokfluit leren spelen met behulp van een iPad. En de iPad vertelt dan wat je goed doet en wat je minder goed doet, oftewel wat je nog moet verbeteren. En je volgt een aantal lessen en stapsgewijs ga je steeds verder. En je moet dus een voldoende scoren voor je opdracht om naar de volgende opdracht te kunnen. Nou, kun je dat even demonstreren? Dat kan. Dat kan. Nou, er komt, aap uit de mouw ook zeggen, maar dat is de app. Vertel even, dus je ziet hier
Een toonladder noemen ze dat, hè? Nou, dat is geen toonladder, dat is een notenbalk. Oh ja, sorry. Hoor. Ja, ik moet op les bij jou. Een notenbalk, ja. Ja, een notenbalk en je ziet er wat noten staan. En in dit geval is er in de app uitgelegd hoe je de noot B moet spelen. En als je dan op de play-knop drukt en ik speel de noot B, dan zal de noot groen worden. En speel ik een andere noot, dan zal dit niet doen. Dus dat zal ik even demonstreren. Nou, 1, 2, 3. Dus als die weggaat, is het goed. Ja. En hoeveel procent heb je nou gescoord? In dit geval gaat het niet om procenten, omdat je gewoon de juiste noten moet spelen. Je kunt niet verder zonder dat je alles juist gespeeld hebt. Oké. Dus bij andere oefeningen, als het ook om ritme gaat en om toonhoogte, en de metronoom loopt mee, dus dat je in een bepaald tempo speelt, dan krijg je percentage. Moet je minimaal 74% halen. En bij deze oefening is dat nog niet nodig. Oké, dus we kunnen een volgende oefening starten. Ja. En dan kunnen we zien hoe dat er gescoord wordt. Ja, hier is het nog steeds zonder metronoom. Ik zal er eentje op. Wat is dat? Nog zonder tempo. Zonder metronoom. tempo. Nu heb ik er eentje met tempo bij. Helemaal goed, bijna dan. Ja. Er waren er 3 rood, hè? Inderdaad, ik heb het een en het ander verkeerd gedaan, dus ik heb 81% gescoord. Dus je bent wel voldoende. geslaagd. Ja, ik ben wel geslaagd voor deze En door naar de volgende ronde. Ja, gelukkig wel. Kun je nog iets laten zien? Ja, zeker wel. Ik zal een paar lesjes verder gaan. Ik vind het wel bijzonder interessant, hoor. Ik denk dat heel veel mensen dat niet weten. Dat denk ik ook. En daarom zitten we hier, hè. Daarom. De techniek schrijdt voort. Even geduld hebben. Nou, ik had vroeger 9 zussen en die hebben allemaal blokfluitles gehad. En dan lag ik boven in mijn bedje en dan dacht ik, oh, dan kwam er zo'n hoge toon tussendoor, weet je wel. Zie ik 1 rode erbij of zo? Ja, klopt ja. Ja, Ging er één even mis. oké, maar dat kan gebeuren. Hè? En het is nou dan bijna, nee, 100%, 95%. 95%. Ja, ja. Ook weer door naar de volgende ronde? Uiteraard, door aan de volgende les. Ja. Kunnen we nog 1 laten zien? Ja, dat kan. Ik denk dat het hetzelfde liedje is, maar dan ietsje sneller, ja. Oké. Er zijn er wel wat rode bij, hè? Ja, niet altijd alles gaat goed, hè Jan? Dus Oké. ik denk, ik moet ook laten zien als het misgaat wat er dan gebeurt. Dus, ja, daarom ook. Dus jij hebt nou een beetje expres gedaan van, Ja. we moeten even laten zien wat er misgaat. Dus als ze dan 74% Ja. scoren, hoger, dan mogen ze Ja. door. 74% en hoger. En je spaart ook muntjes. Dus als je voldoende gescoord hebt, tussen de 74 en de 90% krijg je 1 muntje, tussen de 90 en 95, tussen de 74 en 80 1 muntje, tussen de 80 en 90 2 muntjes en boven de 90 3 muntjes. En wat kun je met die muntjes Met die doen? muntjes kun je nieuwe liedjes kopen. Oké. Dus kun je liedjes in de winkel kopen, gewoon leuke liedjes om te spelen. Ja. En waar kunnen ze dit nou krijgen of kopen? Je of? kunt deze app gratis downloaden in de App Store. Dus Oké. voor de iPhone en voor de iPad. Ja. Geweldig. Nog meer hierover of zeg jij van... Nee, we dat is hebben wel al- voldoende, denk voldoende, ik. hè? Ja. Goed Erik, dan hebben we natuurlijk... ja, doe die maar even aan de kant, ja. Want dan kunnen we het, voordat we het afronden, nog even over je werkzaamheden hebben. Zijn er nog bijzondere festiviteiten de komende tijd? Ja, zeker wel een heleboel zelfs. We spelen 28 maart, zaterdagavond. In, 28 maart 2020. 2020 in de kerk in Schoondijken, Ja. de hervormde kerk. En daar geven we een concert met muziekvereniging Bressensgroede en Groede Schoondijken, waar we dus samen mee spelen. En ja, wordt een mooi concert en de muziek is eigenlijk allemaal in het thema van 75 jaar bevrijding. Oh ja. En waar kunnen ze de kaartjes bestellen? Kaartjes hoeven niet besteld te worden, je kunt gewoon naar de kerk komen en toegang is gratis.
Oh, toegangsgratis. Zelfs dat, ja, speciaal voor vandaag. Oké, prima. En dan verder nog festiviteiten? Ja, zeker wel. Dan uiteraard activiteiten zoals 4 mei Koningsdag, nog een concert in Kloosterzande 19 april. En ja, nog een heleboel zelfs. Ik weet ze niet meer precies allemaal uit mijn hoofd, maar tot dan zo. Maar waar kunnen ze ze vinden dan? Al die activiteiten? Over het algemeen staan die allemaal in het advertentieblad te vinden, gewoon de krant. Dus, en digitaal? Op de website van de verenigingen. Van de Noem ze nog eens even als je wil. Muziekvereniging Breske Schroeder, Groene-Schoondijken. Ja. Koninklijke Harmonie Sint-Cecilia Kloosterzande en Harmonie Voorwaarts uit Koudekerke. Oké, prima. Nou, volop festiviteiten Ja, dan, hè? zeker wel. Ja. Nog iets om toe te voegen? Dat je zegt van, ik heb nog iets te vermelden? Niet meteen. Nee, oké. Nou, Nu heb je 5 minuten ongeveer, denk ik. oké. Goed zo. Nou, beste kijkers, hartelijk dank dat jullie gekeken hebben. Hoe heet het ook alweer, het programma? Tontime. Tontime. En dat is een dude. Een dude, ja. Nou, ik denk dat we heel veel wijzer geworden zijn, zeker over muziek. En ik hoop dat iedereen genoten heeft van passie voor muziek in Zeeuw-Vlaanderen. Erik, hartstikke bedankt. Graag gedaan. Leuk dat je er was.